Dat de gemeente Ljouwert een reactie houdt op het inspectierapport op dezelfde dag als de rechtszaak is nevens de gemeente Tafal. De belangrijkste constatering weer dat de bouwkundige steert van de pannen onder de kelders net voldienen aan de eisen van brandveiligheid. Dat is een eerste verantwoordelijkheid van de eigenaren. Dus de eigenaren spreken we erop aan. Zorg dat de boel veiliger wordt. We helpen je, je krijgt informatie en we gaan het ook controleren. Een actievere houding van de overheid, van de gemeente in dit geval. Nou, wij deden dat altijd al. Maar ja, je hebt 800 panden en je kunt niet alles controleren. En daarom dat ook de inspectie zegt, de eigenaar is verantwoordelijk en gaat niet wachten op de overheid. Alle eigenaars krijgen eind hier een brief voor harde zorgplicht voor de brandveiligheid. De komende jaren neemt de gemeente het zien stekproeven en komt er een risicoanalyse. Een hele klus. Het is wel helder dat in panden die natuurlijk al honderden jaren hier in de binnenstad staan, natuurlijk de ene verbouwing naar de andere soms heeft plaatsgevonden. En ja, het soms ook kan zijn dat je door het neerzetten van voorzetwanden en anderszins eigenlijk niet meer goed kunt constateren, bestaat die dragende muur nou bijvoorbeeld nog wel? Is dat eigenlijk een afgesloten ding? Of zitten daar bijvoorbeeld nog deuren in die onvoldoende afgedicht zijn bijvoorbeeld? Nou, dat zou je met die 10 steekproef eens goed moeten onderzoeken. Dus hoe kun je dat vormgeven? Hoe kunnen we dat inschatten met elkaar? En dan vervolgens kijken hoe kunnen we eigenaren nou helpen om dit op een goede manier op te lossen. Er wordt zo'n naar het hele pakket aan veiligheidsmaatregelen. Dus ook zijn de vluchtwegen in orde? Zijn er wel voldoende vluchtwegen? Kan de brandweer de panden goed bereiken? We hebben met elkaar afgesproken dat op het moment dat er brand is in de binnenstad er sowieso 2 wagens uitrijden. Het kan natuurlijk voorkomen dat er een situatie net veilig is en dat dus dan nog even doort. Nou, daar gaan we niet van uit, maar tegelijkertijd weet je ook, 100% veiligheid bestaat nooit. Dus je moet altijd blijven opletten en iedere keer nadenken, iedere zoveel jaar, wat kan ik nog beter doen?